Dan het daar nog een game gespeeld, die naweek. En hij was Australië tegen Argentina. En ik denk, hey, die mensen kunnen weer terug nou, joh. Aussies. Na hij forward pass. Sommige tegen, ja, like het. Als elke ref, ik weet ons praten van die Argentina game, maar die calls in die game was like, yo, what are we doing here? Als elke ref game komt, want als al wat ons willen, ons niet die ref moet een controle is, maar die players los om te spelen. Zoals wat hij ref was een die bokken All-Blacks game, dan zal ons allemaal rugby genieten, maar joh, die forward pass was definitief in en dat was zo calls wat Tina niet aan is gegaan, het wat die zin gemaakt heeft. Maar een ding van die Argentijns is het wat, want voorin zou hulle net altijd lijn toegeskoppen en wil gaan scoren als hulle een penalty krijgen. Maar wat hulle nou doen, is hulle die ability om net 3 punten te krijgen. En hulle, as amper so hulle weet, hulle bouw net een lead en dan hulle weet met hulle, hoe goed hulle tikken, hulle gaan eventually een try scoren. En hij gaat niet dan nog een try en dan nog 3 punten en tot op een punt waar zij comeback, maar zij kan niet die punten aanhalen, want hulle so klaar een lekker lead gebouwd. Dat is precies wat zaterdag gebeurde. Als die waarheid, maar like, het was net voor mij weird. Like, ewe skielik sien hulle net, hey, kon die mense terug. Daar is die never die hard spirit van Australië, ja, wat het gewys het. Je kan zien, hij is die type mental iets wat hij ingebring het, waar hij hulle sê, die game is niet klaar, die game klaar is. Want dat is hetzelfde ding wat hulle gedoen het in Zuid-Afrika. En like, hulle was weg, hulle was gebeuren, like 22-0, klaar. Hulle was amper soos die All Blacks van old. Als je moet draaien, moet denken. Like, hulle het nie goed gespeel of enigiets. Is net ewe skielik is daar miskien 'n foutjie en dan en dan skolen en dan daai geval nou meer belief en meer belief en meer belief op 'n punt waar hulle as jy weer kyk en die game is eventually klaar, dan sien jy dit verloor. En jy kan nie reg sê hoe jy verloor het want in jou mind wat jy altyd voor. So maar daai game bring ons net terug na die feit dat die rugby championship vir my is dit die beste rugby championship ooit. Want het is nog nooit was die geval waar elke team na 4 games of win het en een verloor. Na 4 games zeg je? 2 games. Ja, na 4 games. Maar denk ze sorry, elke net 2 winnen en 2 verloren. Ja, dat is het. Maar denk ze niet dat is die beste tournament huidiglik? Als ik kijk naar Six Nations in Championship, like die beste tournament in termen van net in termen van quality van games en net hoe ze nou sê 2v2 waarin as daar 3 spanne in die Six Nations zijn net 3 spanne wat reg win. You know what I mean? Ik like je eindelijk competities comparen, want het gaat nooit bij je aandoen kan uitkomen. Ik like die Six Nations. Voor mij hou ik van die Six Nations voor een entirely different reason als ik van die rugby championship hou. En daar is ook om ik een comparison zou maken. Voor mij die Six Nations omdat het de oude competitie is. En die rivalries komen al van lang af al. En daar is het interesting maken. Hij is het Scotland, Engeland bij je kooi maken. Want Scotland, daar is alle final om voor Engeland te spelen. Frans, Engeland is like, het komt van Napoleon's tijd nou. Is een baie, die Frans en die Engelse houden niet van elkaar. En net dat het is amper zo'n Champions League type of production van die Six Nations, ne? Dat is die ding. En die ding wat het zo mij kwaai maakt is die like, die hele, ik wil niet zeggen die hele land wordt included, want ik wil niet laten zeggen dat dit gebeuren in Irak, maar die ding is man, het begint al vrijdag al, right? Meeste van de games is zaterdag, maar vrijdag dan net zei jouw youngsters. Zo zeg maar nou, je maakt bijvoorbeeld, zeg maar nou, Wales speel Engeland op Twickenham. Dan speel Wales in Engeland en de 20 Six Nations ook in Engeland. Nou niet op Twickenham, maar maybe ook in Engeland. Zo is al klaar, lekker iets. Dan is het like, als we starten. Moest ze starten, dan moest ze underscore, maar het is like je starten. En dan is het like jouw main course is morgen aan. En dat is wat voor mij nice is. Hoe je zegt, rugby championship, heeft die beste rivalries voor mij. Right? Over Zuid-Afrika en Nieuw-Zeeland, dat is tops. Dan Australië en Nieuw-Zeeland, maar niet voor die feit dat net Nieuw-Zeeland jou altijd wint. Het is die feit dat Nieuw-Zeeland bang, hulle wint, want hulle is bang om te verloren tegen Australië. En ik meen, ik heb baie, en ik hoor het nou, ik hoor baie All Black fans, vooral in Nieuw-Zeeland, dat hulle zal liever die Eden Park record verloren heeft in die bokken, als hulle dat zo verloren in die Aussies. Maar hij is me nog overzien waar die Aussies niks gaan spelen. Dat is weer Eden Park, is weer die record. Maar hulle wil die record verloren.
Hulle wil hom nie verloor, maar as hulle moet kies tussen die Worm, teen die Bokke of teen die Aussies, raad die Bokke. Ons het ons nou historiek game gehad wat aangewees het in naweek. En ek sal graag jou mening wil hoor oor die eerste helfte, want op die internet, as jy New Zealand supporters en sy hoor hulle commentary en sê hulle was all over Suid-Afrika die eerste helfte, maar sy het 'n different punt en ek dink ek stem saam mee op jou punt. Maar kan jy net miskien vir ons elaborate daaroor asseblief? Aangaande my punt. Wat dink jy van die eerste helfte van die All Blacks? Die All Blacks was net kwaai vir die 10-15 minute na Pieter. Niet eerst daar is gewoon. Argie. Right na die try toe die All Blacks moet terugkom. Toe was hulle nou op, hulle het lekker die tik het nice gelijk, side to side, hulle die brasgebied. En toe sien hulle dat, toe kom die intercept. Maar baie sê, dat was die turning point en hij was like waar die Bokke, dat was een momentum swing. Maar voor mij was het eigenlijk, ik wil zeggen, dit is bij 1000 katsen, want die Bokke het 1000 katsen nodig gehad. Maar ik wil niet meer zeggen, het was niet waar hulle gezien het dat, oké, ons weet wat die All Blacks gaat doen. Hij was hulle ding. Die Bokke was bij je projecten van Reize, of Rassie was bij je projecten van wat hij gaat doen met zijn team. Reize was reactive. Dat was bij je voorbeelden daarvan in die game ook. Maar voor mij was het dit bij het, ik ga maar nu die gezichten gebruiken, bij 1000 kats van, wat, en dat is waar ik die opinie gekregen wat ik heet en waar, hoe kom ik zo, snaaks ik naar mensen wat zeggen dat het was een game of two halves. It's like, nee, dat was niet. Dat was zo'n play geweest, of 2 plays geweest in 32, 33ste minuut. Ergens daar, waar die All Blacks moest defend en maar die Bokke het genok. Right, toen moest we naar scrum toe gaan. Toen wijzelen we Tyrell Lomax. Right, zo hij moet nog gaan scrum in Ox. Voor die scrum, toen zei hij al blazen. En dit nog een scrum. Daar is hij in. Paar moments over de Zuid-Afrika winnen hij scrum. Maar de speel, toen skoppelen. En ergens daar nokkelen 4. Right? Toen All Blacks krijgen de scrum, dan krijg je die feed. Bodenberg maken niet zo'n goede exit. Hij blaast. En toen wijzelen van naar de camera naar Zuid-Afrika toe. Dat was bijna fris. Toen zei ik, en toen keek ik naar ons bank. Toen zei ik, je gaat niks komen. En toen gebeurde het niks. Like, al sap wat ik kon doen, wat daar een klein impact gemaakt had, was Fabian Holland. Fabian was allemaal op, maar niks in maar gemaakt. Niks. Ik heb ook wel, like, ik heb ook mijn mening over de eerste helft. En ik heb die game gekeken en ik denk bij mezelf, ik heb dezelfde game gekeken. Nummer 1, nee, voor mij in het begin, especially hoe het afgeskopt, hoe het die bal return, in all of a sudden, hoe het op je attack, zo mijn eerste paar minuten. Eerste minuut, en ons nog een bal. Ik denk, oei, en dan gaan er nog weer een die van klok wijst 26 seconds. Toen leek die Bokke gaan noesko. Toen nokkelen. Nou, toen gaan ons naar lijn staan, toen verloren ze lijn staan. Toen denk ik, ja, dan gaat het nog weer déjà vu. Anyways, de game is aangegaan, ons het lekker beginnen spelen, ons het beginnen hands en ons het net lekker beginnen hardop. Forwards, offloads. De leedjes wat ons, die team wat ons gezien heeft gespeeld, zoals we denken dat hij gaat spelen, recht? Maar dan gaat Ergje, sê hulle nie, hy sê train. Net bij die Enzelo, net bij die. Wat me irriteert is die feit dat, kijk, oké, ik weet ons het geklanen dat, dus je moet niet zo lang kijken naar een trein, of dat alles recht was en die build-up to de trein, ne? Ik weet dus het geklaar wordt. Maar geef me liever die, als wat ze laat die man klaarskop. Allemaal maakt nou recht voor kick-off. Nou moet ze nou via die trein scrap. Kijk maar, het was er niet toe, het was een fase voor hij, zoals fijn met mij. Ik like niet dat we zo voorbij drie gaan. Like, okay. Maar anyway, dat was like, het is rechte call. Rechte call, ja. Maar kom je die man je skop en nou besef ze, hij moet nu checken dat alles recht was. Hij was ermee bij je hoe je dat. Anyways, was het toen, moest nou terugkomen. Hoe die er gescoord niet, was hij scrum. Scrum, ja, van Nieuw-Zeeland. Anyways, je clear. En all of a sudden, krijg je weer nog, kan hij nog mooi doen, want wat Tupovai in het geslaan, of wat uit die handen geslaan. En clearly is hij is een foul. Professional foul. Hij moest Geel. You get what I'm saying? Anyways, ons los daar. Ik denk ze zeggen, oei, en dan gaat hij calls ook nou naar hulle. Ja, hulle toe, ja.
because I can clearly see, like, you know. Toe wat gebeur vir my is, en dis, ek gaan nou sê, van, die mense gaan aan oor side to side, maar ek gaan nou vir jou sê, wat is hulle, is nummer 6, wat is sy naam? Simon Parker. Simon Parker hardtoep, by die, aan die knechte kant, en, wat is sy naam, ons fly off, Sasa, tikkel, konkas. En hy tyd wat Sasa haar lê, toe scoor die All Blacks. Right? Maar nou, as jy, daar is miskien, ons het vir 'n tydjie met 14 man gespeel, want Sasa het 'n geruime tyd daar gelê. Right? So which means, ja, was 'n gap, en hulle het dit ge-exploit, maar hy was, ek sê nie, net omdat Sasa, maar dat is my ding wat ek gesê het, okay, Sasa was uit, dus ook waar daar 'n lapse in defensive line gewees het. Nummer 2 is, So die play moet stop. nee, die play hoef nie te gestop. Okay. Ek meen net, dat is alrede hoekom hulle die try gedruk het, in my opinie, omdat ons het een man Ik uit denk is. die All Blacks gescoord, al was dat op je veld. Okay, Al was hij is op jouw zijn opinie. voeten. Ja. Nee, maar dat is, Maar dan het quiet ik. Maar ik hij is- verstaan jouw viewpoint is, maar tot listen, Hoe ik, 14 15, daar is niet één you get what I'm saying? Ja. Dan, die tweede ene is, soos die All Blacks sê, hulle het van side to side, hy is 'n mooi try, stem saam, hy is 'n mooi try, hulle het van side to side, en side to side, side to side gespeel. En wat vir my weird is dat, ons het ras defense, en onze purpose is om hulle te laat ras, sodat hulle side to side, sodat ons hulle in 'n corner kan druk, met ons ras defense wat aankom. So het was nie dat hulle vir ons uitmekaar het geskeer het met hulle passe, of whatsoever nie, hy is part van die plan met ons defensive line. Nou, ik ga nu disagree. Dan is het niet zo nie? Nooit. Die wil niet. Met de restdefense wil ze die bal stop. Obviously, maar ze gaan niet altijd het kan stoppen. Nee, maar onze players is zo goed dat hulle naar die corner toe ras, Pieter Steef, en allemaal die mannen wat zo, zij moet inkomen. Oké. Naar die. Kijk naar die try. Die final pass. Toepo waar je kon zelf had gescoord. Zo op was het daar geweest. Zo op was hij gip. Maar jongen was me nog niet aan. Nie. Toepo wij, wat die paas gegiet, kon zelf gaat scoren. Dat is mijn punt. Oké. Zo in dat punt was het 14-14. Right, zo Sasa zijn man, dit moest nog gaan scoren, zelfs nog zijn, voor argument's sake. Die ding met de rest defenses en hij is ook om je wing zo hard zat, zo mijn bal te stoppen als het komt bij die daten. Perfect scenario, wel alleen moet stoppen bij die 12. Maar als hij bal komt bij die daten, moet hij wing en moet hem tikkelen dat hij valt. Hij bal moet blijven. Het moet niet, zodat hij weer kan zitten. Zodat die techno een beetje aan de pres kan wezen. Maar daar is een reden, zij wil voorbij een ras spelen. Dat is precies wat Australië gaat doen. Ik ga niet altijd terug. Australië heeft de rasdefense ineffectief gemaakt. Van het rondom wordt gespeeld. Ja. En toen eventually, toen besef je, toen moet je... Maar wat ze wil doen met de team van ras, is ze wil helemaal moet denken. Van nou, stoppen. En hij stopt, geven jou kans om te tekenen. Maar als hij niet kan ras, heel tijd, dan heet het helemaal zo. Nou denkt zij. En zij wil ook niet denken, zij wil ook niet spelen. Die dingen, zij wil niet gedachten uithalen. Zij wil niet spelen muscle memory, whether het is op een tik of op defense. Zien ze, ik vind die scramble is altijd top. Maar... Like, so, ik kijk verkeerd dan. Ik zie niet, ze kijkt verkeerd in mij ook. Zij leest die zaak recht in termen van die ras, het zekere pattern wat hulle follow, maar hulle willen het, ze moeten die space bieden. Want dan was niemand daar. Ja. Verstaan ze zo? Het zou bijna dom zijn. Nee, maar je voor de coach om te zeggen, oké, mijn wing komt in, maar ik wil helemaal naar waar mijn wing niet is. Soos, voordat ik naar die Of wat zo voorbeelden ze gezien waar hij lijkt naar dat alsof hij die tactiek is. Oké, soos, weet je wat niet dat je ras, wat zijn naam, JC, maar JC krijgt het een keer die persoon. Dat is ook maar hij zo hard ras. Maar Keinen zijn derde. Kan je hem op 13? Ja. En hij, in mijn opinie, was Keinen een goede, like defense-wise, hij heeft gekill. Ja, maar kijk, ne, die verschil tussen twee is like, op defense is die 13 die belangrijkste mensen op je veld. Sorry, pardon. Ja, maar voor mij is Keinen een van die ook underrated players in die game geweest. Van, kijk net naar al zijn game impacts wat hij gehad heeft. In termen van defense en in termen van... Net dat hij... Like, ons het nog een derde optie ook gehad op skop. Normale skoppers voor die wings. Of een scrum afskop. Maar ik kon nou in die middel geskoppen van Keinen is daar zo op McKenzie. Hoeveel ballen heeft hij gesteel? Ja.
You get what I'm saying? So, Ja. hij was bijna underrated, maar ik voel, hij heeft bijna goed gedaan in hij channel. Maar hij was nou obviously niet zo goed zoals Jesse, wat zomaar die man op bal. Want ik kreeg man op bal, maar ik kreeg die oude paas weg. You get what I'm saying? Maar hij was nog steeds daar geweest. Hij was goed geweest, voor mij geweest. Maar anyways, in de eerste helft. En net hij try, en daarna die try, nadat ze die strafschop een beetje gekregen. Verder aan was hij al wat ik gezien in Nieuw-Zeeland speel. Ja, het is even weg. Ik heb diezelfde game gekeken. Kijk, het is ja, zoals laatst week toe voel ik, daar is een manier wat die Bokker gaat winnen. Bij van jullie zou zeggen van die ref. Ik stem je samen. Mijn ding was niet, ik had gekeken wat is op die bench. Kijk hoe jullie speel, foto wat jullie maken en alles goed. En toen keek ik wie is op die bench. Zie iemand op die bench wat nou die ding kan komen. Wat die ding kan change. Hij was die Oblik hij zelf fout gemaakt die avond. Er was niks in die dingen. Die Oblik zijn gameplan was zo simpel dat dit één keer was. Dat is mijn ding. Maar hier is die ding wat Zuid-Afrika bijna goed gedaan heeft. Want hij heeft voor Addis Ababa totaal weg uit die game gehaald. Hij heeft die één keer bol gehaald. Ja, die Chiefs het geweest om mij te doen. En toen met Moana pas zei hij loop naar hem toe, laat hij die tackle maken. Ja, maar in termen van position en territory. Maar dat is het ding wat die Obix moet aanweken. Territory vooral. Want laatst, die steeds, en ik zei het, like, dus ook om ik geschokt als rare. Overigens die scorelijn is bij je goed, maar ik is like, die was het laatste. Als je die steeds ziet, kijk van die twee games, is het similar. Al verschil is die conversion rate. Die bokken, die week, als het 15 interest, die week gaat in de 22, right? Laatst was het 13. Het 6 tries gescoord, laatst week net 2. Breng ik getal op een beetje van laatst week, maak het 4 tries wat les scoren. Als het een different game, different result. So dus, hij is al. Maar als je maat is wat zo klein is. Dat is wat het is, raak ik zo kwijt maar. Ander ding wat ik opgeleid heb. Ons praat nog over Springbok, maar ander ding wat ik opgeleid heb. Die Seattle players was een kies. Dat is in Australië, eerste game van Australië in die game. Gaan nou niet mooi op. Fassi heeft gestaan, Willemse was op die bank, Sassa heeft gestaan, Mani heeft gestaan, Sassa was op die bank. Ja. En Mani. Als dit different combinaties, maar dezelfde players heeft gespeeld. Ik heb nog eens zo aan gedacht in die game wat er gespeeld was. Zo hulle die game die die Orbix gespeeld. Dat is een goeie observatie. Hij 20 minuten. Ja. Je hebt nou een 80 minuten game gewonnen en het gezegd, guys, ons gaat die 20 minuten gaat dus in die laatste 20 minuten spelen. Of ons gaat hij knockout blows schiet daar, maar ons gaat het boom. Wat geleerd uit die game uit? Zijn game management. Kijk wat hij nou kon doen. Maar hij was maar een goeie game manager. Het was maar net. Stupid mistakes in de eerste keer. Dat is mijn ding. Ik weet dat je moet het zelf beseffen, maar als iemand onder zit, bra. Hoeveel minuten te spelen? Ons horen niet, is al wat ze doen. Daar kan dus een magic maken. Nee, niet. Kraan. Het prijs op dat dus mannen van het zegt. Like, hij is al en hij is net een klein tweak. Kijk wat dit man, nou, ik is nog steeds kwaad. Ik is nou man, zo goed die vind ik was altijd. Nou, dat is zo mooi. Ja, hij is die next guy. Laat mij nou een musk op next week. Hij zei weer, weet je wat, hij had weer klomnamen. Voordat ik naar die players wat heavy uitgestaan heeft van mij bij die Springbok. Wie het Wie het die? Ik vraag wie het lijkt. Wat de changes dan ze gaan komen bij die All Blacks. Wat de players moet geschreven worden. Wat is je antwoord voor wat zaterdag gebeurt? Kijk, die ding is... ik denk die emotional reactions en die outbursts, dat is voor die fans. Die coaches en die players gaan niet dat doen. Dan gaan die game vat en zeggen, oké, dit is wat gebeurt. Want kijk, ze kan niet zo... Ik denk, ze kan niet zo als in die leven. Zo op en af. Ze moet praten niet en die morgen erbij. Je win celebrate niet te veel en je losers gaat zeggen. Als ik te down in de dam zie, zo op die trauma moet niet morgen. Ik denk, wij wat reizen gaan doen. Dat is definitief goed. Of ze in die playing staat voor alle leaders op groep. Voor mij is er een paar selections, maar die ding is, en dit is als ik kijk naar al drie coaches, al drie die andere coaches in die Rugby Championship, nee. Als je vindt dat hulle houdt terug, niet zoveel rassen niet, maar ik denk dat hij ook goed was in die raar weet wat hij gaan doen, niet. Recht, maar daar is messages wat hulle gee naar die fans toe, wat voor die fans een perspectief geeft van, oké, we zien wat die ook probeert te doen.
So as hij al verloren komt, dan wil hij moeten verloren komen. Maar als het komt al verstaan ons. Maar die hebben nog gezegd, dat is wat hij wil doen. Ons nou zien ons het. Die ding met de reizen is, ne, hij is bij zeker te winnen, is fijn. Oberkoos was maar altijd zo. Right? Maar die ding is, hij zei niet, kijk, ik wil, als is het, ik bouw diepte. En dat gaat maken zo, maar dat is wat hij zegt doen. Het rest gaat hij altijd winnen. Maar ons bouw diepte. Dus nou zijn mensen like, oké. Ons wil je altijd winnen, man. Ons like, oké, dit bouw diepte. Ons zien die plan. Als reizen niet kan uitkomen in Dijse, ik beloof je. Nieuw-Zeeland, ik wil niet zeggen dat ze verloren aanvaren. Maar dat zal dan een pitten kan zien en dan ze kan op boord komen. Maar nu is het like, die ook praat goed in die persconferences en dan zien ze het op je fialty. Dat is een groot ding. Dat is één ding. En ik weet niet hoe kom reizen dat. Hij is al, ik zie al lang al schrijven Jody 15 toe. Jody is 6 voet 5. Dat is amper 2 meter lang. Hij is amper net zo lang als zijn broer wat lok speelt. Hij is 196, 195. Hij is top in de lucht. Ik wil die zelf weer zeggen. Hij moet fullback toe. En die ding is die obliks. Als hij moet skop uit gevaar, skop slecht. No distance amper. En hij is een double, hij is een playmaker ook. Hij kan playmaker, hij kan defend en zijn skopvoet kan je red uit bij morsige situaties. Dat is één ding wat ik zal, ik weet hij gaat niet bij het zijn. Dus ik zeg, hij gaat niet te diep als op die dingen, hij gaat niet weken op bij goed. Obviously, dat moet nog zeer naar die win. Dat moet nog hij oorbeeld respons. Dat is voor mij, ik raak excited daarover niet. Right? Maar die ding is nog weer, wat gaat ze maken in Australië? Hij is de tweede game. Want zij wees nog, zij speelt één game kwijt en dan wordt ze verloren en dan moet ze nog weer kwijt wissen. Wees mij consistency. Dan is ik happy. Zo, mijn dingen in reizen is maar bij je, ik weet niet. Hij zei hij bouwt diepte, want kijk, hij was gevraagd, sorry. Waar Leroy Kaarten zijn inclusion in, hoe kom ik Koyawani uit te zeggen, my job is to ball deep. Kwijt. Maar hoe komt dus in hij met die 10? Bowden Berry dit iemand zijn worst games gaat naar Oblik Jersey. Zij stikt hij man met hij man voor heel 80 minuten. Maar Ruben Love is een jong, hij speelt bij zijn homefield. Hij kent hij field, hij kent hij stadium, hij kent die conditions. Pieter is amper, allemaal aan hij team. Speel maar, die worst wat kan gebeuren is ze zien dat die was nog geen regie. Dat is het eerste wat kan gebeuren. En die Oblik zijn is iemand gezegd, hey maar Ruben Love heeft daar een team gespeeld. Hij is een lucht in die donker, als ik zo kan zeggen, een ray of sun zijn in die donker wolken, wat even ze wil zeggen. Maar, nou schreef voor Ruben Love wing toe. En hij zei, hij van laatst jaar voor in, hij ziet voor Ruben Love als een wing. En die oude speel niet wing. Super ik ben niet ook in NPC, nee, ze 10 of een fullback. En die heeft meer 10 gespeeld en ik heb gezien dat hij kan het team leiden. Dus ik versta niet. Dat is die ding, als het disconnect, niet net tussen die leadership en die coaching voor mij niet, maar tussen die team en die fans ook. En die fans weten eigenlijk wat is die projectie. Verstaan je? Maar dat zijn, ik denk, jij gaat bij het zijn. Dus ik denk dat die ding voor mij is ook, zelfs die Bokkelaars die verloren met selection. En die Orbix ook die ik verloren met selection. Die touch game wat we hebben gespeeld, en dat is wat we hebben spelen. Hè. Voor mij stem ik je samen, maar dat is wel een rugby was. Reizen weet over bij je meer als wat ik weet van rugby zo. You know? Kudos in. Maar die ding is, zij Lucy's wat hij gekiest heeft die game gebreken. Simon Parker, je dan voor een groot, maar hij is groot. Dan gaat hij met nog voor AD op 8 zetten, dubbel CC en dan zit hij voor Wallace op 6. Dat is mobile. Big, denk je dat hij Afrika winnen. Maar ik denk ja, als het team heeft Afrika gewoon gewinnen. Zaterdag. Maar in terms of wat, mijn ding was, mijn lang kwam in reis, dus ik trust die ook niet. Want mijn ding was, hij en zijn coaching staff heeft die experience op internet nog vlakje. Zo hulle weet wat hulle niet weet. Hulle weet wat is weet. Nee, niet, maar hulle heeft die experience, dus hulle weet hoe toetsrak te hanteren. Ik was klein beetje aan jou in termen van laatst week oor die bokke se team selection. Ik denk, soos Rassie gesê het, hy wil ons nou obviously different teams. Wat baie belangrik is, ek het hy gesien. Want in 'n World Cup, dan kyk jy alles change heeltyd. Jy moet net hoe kom jy nie die naweekse team laas ek kies? Nee, wacht, ik ga nog veel zeggen. Zo laatst week het team was supposed om te gewinnen. Maar ons het zo klomp fouten gemaakt in ons Nieuw-Zeeland af van die hoek afgezet. Waar ons wel op pres het en los hulle niet zo uit in de lijn staan of whatever. Als ons meer accuracy het, kon ons die game gewinnen. Definitely. Right? Definitely. Even in Australië,
Ons accuracy was uit, ons gooi losbollen en allemaal uit. Ons kon die game gewinnen. Maar, we hadden het gewinnen, ons vat die verloor. You get what I'm saying? Yes. So, is meer van, doe net die basis goed reg en stay op die system heiliglik vir die bokke en dan wen julle. Dat is al wat het is. Maak nie saak wat die teams ze spelen. Ja, het lijkt baie exciting as die colored players. Mens wil jy sê die maat, is maar nou so man. As hulle gespeel het, wat Sassa opwys het, joh, die hands en goed is, wat Manu opkom, toe bring we iets anders. You get what I'm saying? So is meer van my om nie stupid fout te maak, man. Want even in Saterdagse game, het die All Blacks, ons het die All Blacks so onder druk gesit, en ek weet nie of die, wat julle gedoen het aan ons weer, die vorige weekie waar julle ons so onder druk gesit het, dat ons moet foute maak. Ja, dat is wat druk bang foute en discipline issues. Verstaan in die because of discipline was ik kwijt. So ja, definitief in like voor mij wat zwak was, ne, is die het gelijk die All Blacks het opgegeven. Ik heb nog nooit dat gezien. Al Vitelle had de game verloren, hij gaat nog steeds spelen tot die einde toe. Hij het opgegeven de laatste 20 minuten. Ik denk niet zo much om opgegeven, man. Ik denk net die bokke het die vir hulle kansen gegee om te spelen. Hulle het die posisie gehad in hulle eie territorie nie. Die posisie wat hulle gehad het. Te veel in hulle eie territorie. Hulle gehad in die bokke se territorie. Ja, ek meen so ja. Oh, like, okay, ja. Want die bal wat hulle gehad het, hulle het twee getraai. Een skoppietjie en nog 'n skoppietjie, maar hulle was nooit in 'n posisie waar hulle kon sê, alright, hier vanaf, dis so set piece nou, ons gaan nou begin check nou hier vanaf hier. Het was altyd binne hulle eie gebied en om in jou eie gebied te speel is gevaarlik. En dis waar die ding gekom het. So, ons het die, even as hulle die bal geskop het, al wat Willems gemaak het is, krabberkie die bal, laat het nie daar in hulle. Kyk na die Ethan Hooker aan. Kyk iets sê daar op. Bad. Dan sê maar dat de skop is niet zo goed soos wat dit sê. Ja. Boudenberg het hy bal geskop. Hy is die eerste wat by Ethan Hooker uitkom. Daar tussen ek nee. Toe, wat gebeur? Swem Ethan Hooker die ry. Hy het amper vir 80 meter, hy het amper self gaan skoor. Dat kan hy doen nie. Maar my ding is net, hy het opgegee man. Daai wat ek sien like hy probeer en toe probeer, maar my ding is ja, is te veel experience op my verjaard gewees vir hulle om nie te sê, jy. Hy coaches se daar boe, dis hy man. Wat kan ons nou hier maak wat nou gou net die mense momentum kan breek? As dit nou nie beteken ons kry die momentum terug, breek alles in. Daai is die ding. Verstaan, maar hulle het heeltyd dieselfde hoe gespeel. Like jy moet sins. Hulle sê die All Blacks nou veral van Laza as die pragmatiese man. Weet jy wat lekker is leadership. Ja. Heavy leadership. Ja. Soos gister het ek die breakdown gekyk. Toe sê hulle as hulle ergens met Brody Retellik en nog iemand kan saambring. Right? Ek stem nie saam nie. Kyk wat doen hulle wat doen Suid-Afrika met Willie? Kyk wat doen Suid-Afrika saam met even met Dwayne Vermeulen en hy speel nie, maar hy's nog steeds daar. Ja, maar hy is heeltemal anders hy. Die terme van Willie, Damon Williams het 2 workouts gewen. Nee, maar hy's nog steeds daar om hulle te guide. Ja, maar Damon Williams is Easter op hom eie. Maar okay. Verstaan, hy het al goed gesien nou wat hy gesien het. Ja. Hy wen nie 2 workouts as hy 25 en hy nie experience. Maar even as hy players hy het net as 'n moral like kyk wat doen hy saam met Skalk Brits gedoen. Jy weet ons het al gesels gehad. Ek verstaan dit. Ja, Ernst Smith is nou daar. Maar imagine Ernst Smith kon gespeel het en hy lyk die kom van die bank af. Die rede hoekom ek hoor wat jy sê en ek moet gehoor wat hulle gesê het en ek verstaan dit. Maar my ding is hoekom is hy man daar? Is hy net daar om experience te gee en as hy speel, hoekom speel hy? Gaan hy walk-up toe? Want hy is waarna toe ons werk. As hy nie walk-up toe gaan, is het ons nog weird. Want nou wat, hoekom speel hy so? Nou dieselfde met Willie ook. Nou, hy gaan die World Cup toe, die maar is nog steeds daar om ja, maar dan die 2 game wat hy die jaar gespeeld het, was sy 100ste game. Ik weet niet of hij niet 2 is, maar hij heeft 200 gekregen. En toen was het oké. Toen kreeg hij Monsieur. Dus like, oké, nou, als we hem wel, want hij zit er dan hij is die fullback. Met André, wat voor gaat winnen op ieder paar, want hij is winnen wat ik wil. Ik trust die mannen, want hij had nu al genoeg grote games samengespeeld. Zo daar is hoe kom hij gespeeld. Zo hij maakt zin. Allemaal weet wel, hij gaat de World Cup doen. Maar het maakt zin hoe kom hij gespeeld laatst. Maar Aaron Smith, hij heeft klaar zijn duty gedaan. Brody Retellik, hij heeft klaar het zo goed doen. Wat Ritchie famous wordt, zij krijgen dit huis en zij lossen het een betere plek voor die next man. Het is al klaar, dat was al 10 next man nou. Dan moet hij weer terugkomen.
Gaan we naar bouwballen leierschap. Maar wacht, we zijn nog 5 minuten weken. Nog eens praten over mijn uitstaande spelers van die bokken. Ja. Ethan Sorry. Wie meent op de meeste keer? Want ik weet niet. Tijmen Willems. Oké, dat maakt zin. Ethan Hoeker. Pieter Stifter Toy. RG. Nokia. Devs! Jo. Tijmen Willems. Obviously. Maar ik verkies hij moet nou altijd zin te spelen. Maar moet zin te anyways. Maar het Jason miste van die Colby. game fullback of zo. Ja. Jason Colby. Ik weet niet, hoe gaat hulle nou maken? Oké, maar Rassie heeft gezegd, die players gaan in 8 games spelen die jaar uit 15 uit. So as, Ja, ook op player aan 8 spelen. Ja. Oké. En als Arendse nou moet terugkomen, dan ga ik zien, Colby gaat zich heel moeilijk Rassie vangen. En aan Ethan Hoeken zal ik hem maar zijn spots laten, want wat is zijn naam? Arendse is daar, maar Pimpie is ook nog aan. Zo, Ja. misschien nog maar Pimpie nog een run of zo. Ja. Of Zo. misschien een Edel. Ik denk Edel ook, ja. maar Pimpie het meer future bij die boeken. Ja, maar hij gaat nog steeds om spelen, want hij is nog steeds goed En genoeg speel- om te spelen. Ja. Maar Sia was ook een gameplay Easter. is Jasper was een Easter. Oh, nice. Toen de man of the match. Wat is zijn naam? Voor ik nog klaar praat, die ding is die, wat ik likes, verschillende commentaar worden. Tijd zijn wat Rassie maken, net na halftime, met de eerste scrum. Dus hij like, why would he do that? Dus ik like, yo, Owens, Ja. het is een Kan je dat scrum. niet zien? Het is een scrum, mijn man is vies precies. En hij is like, het is een scrum, no. Hallo. Nou die penalty. Hij ziet er in te scoren van ik weet niet veel. Dus ik, toen ze een scrum zeg, that's why. Hoe mensen ik kan niet, hij ziet niet. Hij is like, what? That doesn't make any sense. Hij verstaat Hoe het. komen Is ze like, maar net die persoon afhalen? Nee, zo. Hoe hij man zijn energie laat hij net laat schrap. verdedigen. Precies. Dus kijk me niet hakker. Hij, van die overkomen, hij kon op toen moet hij gooien. Nee. Nou, dat is waar. Ik verrassing moet al zijn krediet geven. Van hij strijd, jong please. Hij players nu gezegd, luister, jij heeft nog iets in de All gespeeld. Zelfs hebben niet haker van Nieuw-Zeeland. Right? Wat nog iets in die bokken gespeeld. Nou, hij presse cook situation. Wat is Wat opgekomen. Ja. Right? Zo allerlei players wat daar in een game tegenwoordig geweest het. Je het valuable lessons geleerd uit. Maar meer zo voor die Zuid-Afrikaners. Als je moet denken aan allerlei players wat jong is, maar het allemaal 20 caps. Van Rassie speel voor hulle hier, Rassie speel voor haar. Ze gaan zeker nou heel tijd nou weer oorvat nou, misschien in een manie. Ik zal het in deze manig. Ik zie al. Nou, we gaan nog steeds changes maken. Ik weet maar, voor mij is hij is die guy. Hij is die guy. Vooral, want nou we die bij de Tony Ball, die Rassie Ball, voor mij is het die ding. Want die beste way hoe Tony Ball gaat werken is als die speelt met een force wat Frankfurt ball krijg die ballen. En die lach. Alles moet altijd, if you win the sky, you win the war. Maar je moet denken aan, alle contests waar er is. Set piece. Breakdown. Aerial. Physicality. Ons het alles. Ons het alles. Alles. En dat is waar Tony Ball nog kan aankomen. Ik weet niet of je gezien hebt, ons het zomaar een move gemaakt waar. Kijk die bal krijg op 13 en dan iemand skielik kreeg die bal voor Chester Nice. Eerste move zomaar in die ding. Okay, ja. Om hem in te brengen. Nou, daar kom ik al lang als je al die Frans game 8 november. En zoals voordat ik ga, mensen moet niet die game aan de eerste met. Ja, dat was small margins, wat is voor die All misschien nog een pakje regieren of whatever. Pakkie, is al pak. Wie hij is de grootste verloor wat die All Blacks ooit gehad als een team. En in 121 jaar van de rugby. Oké, ik probeer het nou niet, ik wil nog niet insmeren in die All Blacks. Nee, ze moet. Het is een pak. Dat is wel een pak gegeven. Maar wat gebeurt? Eindelijk ging nog een pak. Ons is 3 players, was ons eerste jaar of de backline players was uit. En dat is wat het zo speciaal maakt. Omdat want Rassie was geforst om zich. Ja, Damon Williams, ik kwam zo 12, maar toen moest hij die hele game fullback show. En dat is waar adaptability inkom. En die players wat zo gechanged wordt elke week. Baie mensen zeggen nee, ons moet consistency bouwen en allemaal. En de World Cup krijg je players beseerd. Je kan niet gewoon dus om samen met één persoon langs te spelen. En dat is wat ik er gezien heb. Maar een argument kan gemaakt worden voor een beetje consistency, maar met nog rotation en zo. En ik denk, als er altijd in die rotation zal er altijd
kan ik zeggen, een nucleus is van experience players met jong. Ze kan niet net een jong tier opsturen. Maar weet je wat heb ik opgeleid? Rassie heeft gezegd, right, ons kan die 2 games winnen na die All Blacks. Ons het die al toe gewinnen. Yes. Maar ik zal meer gamble nou. Ja. Als dat ik volgend jaar wanneer hulle cultuur naar Oost. And that's my En thing. niemand kan hij verstaan of is voorbij mensen ze oor. Maar nou, wat gaat die All maken niks jaar? Alla gaat hij Tour winnen? En dat is wat Rassie wil doen. Alla gaat hij Dat Tour zijn eigen winnen? plek. Ze kan niet komen winnen in Zuid-Afrika voor een tour. Wieso voor druk is reizen? Nou al naar meer is waar hij toe. Maar nou zit is die next time wat ik die mensen ga doen. En net om klaar te maken, maar niet zo. Die laatste 10 games tussen die 2 teams, die bokken 7 gewinnen. Wel dan, boeken. 7. 12 jaar, hij heeft voor mij als een All supporter. Als ze nou weer bij elkaar komen, gaat ons zeker die team predictions en allemaal like, kom goed te zitten. Ja, En wel natuurlijk. vrouwen, Ja, die natuurlijk. dingen. Maar nou, Anyways, als ze bij elkaar komen in niks tijd, misschien een reis als het team announce moest. Dat is game week niks tijd. Ja, maandag aan. Maandag, ja, praat misschien nog het team. Hey, luisteraars, het was nou zo lekker geselsie. Ik en Tyrese. Weer eens wil ik willen zeggen, dankie dat jullie ingeschakeld hebt. En support toch ons mensen wat elke week uit is cool voor kinders wat hulle drome wil uit Leef. wil beleef. So as jullie kan support maar daai kant van my kant af wil ik zeggen baie dankie dat jullie Van ingeschakeld. mij kan ingezameld. Van mij kan dat ook. Ik hoop dat het prachtige week zal het. En tot de zien elkaar zien niks op maandag. Geniet die week. Geniet die week mensen.